15 gloednije visstijgers lezen zo'n kwart bij het Prinses Margrietkanaaldel tussen Burgum en Sjoerd. Al jaren wie het de wensk van hengelsportvereniging het Snoerke uit Burgum. Oud-voorzitter en vervent visker Gel van der Wal oer dit prachtige plakje. Ik ben altijd visker geweest. Ik kom oorspronkelijk van de Klooi, maar ik ben hier, omdat ik werk op de centrale hier ben ik hier komen te wijnen. En ja, door wie die hier altijd een mooie ride krijgt. Er zit een garten in en daar winnen we dan lekker rond visken. Totdat ze dus het hier al hier verloren hebben. Steenslager kwam, ja, door het visken hier gebeurt. En je hebt zo vaak van, god, kunnen we daar maar wat visken? Nou, en we hebben de stoute schoononlutsen. We hebben geïnformeerd wat mogelijk weer. Nou, er wie wat mogelijk en het resultaat luidt er nou. Sportvisserij Friesland had het vergunningentraject regelen en een ondernemer had kwartlien de stijgers online. De nieuwe locatie bevalt tot nota tiergoed. Het is een prachtig plekje. Dus zit je mooi bij, je kunt mooi tegen bij het water komen. Nou, een prachtig water bij. Bijna vis. En je zult horen, ik net in Paatsa. Genieten. Hengelsportvereniging Het Snoerke in Burgum is in de Aroene 2 jaar met haast 300 leden groeid. Alle 100 hengelliefhebbers kennen van Joert uit de plak op een van de 15 visstijgers. En de viskers hoeven er net doorheen te zitten dat er niet uit het PM-kanaal wij komt. Ik wie hier een paar dagen eerder, week hier ook even. Die man die een kalf blijft vangen, hij een paar voren vangen, hij een winden vangen. En nou, snoekbeer zit je rek, dan denk ik bij me, nou ja, wat zit je net?